nachtwachters, poortwachters, torenwachters, middeleeuwse muziekgroepen. Vrijdag 15 tot en met zondag 17 mei waren ze allemaal aanwezig in Beek tijdens het 30ste nachtwachters- en torenblazerstreffen. Het collectief De Bijker Klepperman en de stichting Burgercomité Beek Koendelfingen organiseerden het middeleeuwse spektakel rond de 30ste Europese nachtwachters- en torenblazerstreffen en de viering van het 45-jarig jubileum van de jumelage met de zusterstad Koendelfingen aan de Donau. Zolang de mens zich tegen aanvallen moest beschermen, bestaan er wachters zoals nachtwachters, poortwachters en torenwachters. Zij hadden de taak om te waarschuwen voor gevaar van buitenaf en om binnen hun gebied orde en veiligheid te waarborgen. Uit archieven blijkt dat zij in elk geval sinds de 30ste eeuw actief waren. Het einde van de 19e eeuw betekende vrijwel overal ook het einde van de nachtwachters. She'll be coming round the mountain when she comes. Coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain and coming round the mountain. Coming round the mountain when she comes. Singing, I will if you will, so will I. Singing, I will if you will, so will I. In 1989 werd in Beek een gezelschap opgericht dat zich tot doel stelt om de traditie van de aloude dorpsnachtwacht in herinnering te houden. Het idee was ontstaan in de zusterstad van Beek, Koendelfingen aan de Donau in Duitsland. Rond 1850 was in Beek de Klepperman als nachtwacht actief. De Klepperman werd gerekruteerd uit het arme gedeelte van de bevolking. Hij ontving bijna niets als een beloning voor zijn werk. Hij moest natuurlijk wel herkenbaar zijn als nachtwachter en daarom kreeg hij een afgedankt soldatenuniform, een hoed, een sabel, een hellebaard of een lans en een klepper. Vooral door die klepper werd de nachtwachter bekend, want dat instrument klonk in alle nachten door de straten. Zo wisten de mensen dat op hun huis en haard werd gelet en konden ze rustig verder slapen. Alles vor Jesu Wunder, was Sünd und Wille tut, bewahr kommen zu, Sandellemen, die Dieselen. Het publiek in Beek waande zich in de middeleeuwen en kon genieten van echte landsgevechten, verschillende ambachten, middeleeuwse muziek en echte middeleeuwse delicatessen. Er kwam veel publiek naar Beek. In zeer geslaagde 30ste Europese nachtwachters en torenblazers treffen. Ik ben Johan van de formatie Ron Jellewaai. Wij komen van België naar Beek om hier een romantisch tafereel te maken. Je ziet, we hebben een aantal parasols met vlammetjes gecombineerd met bubbels. Maar zelfs wordt het nog veel mooier als het donker is. Ik denk binnen een half uurtje. Dan iedereen die in de cirkel binnenkomt, die krijgt zo'n bril. En als je die opzet, dan zie je elk vlammetje, elk lichtpuntje. Zelfs als de maan er is, zie je de maan in een hartje. Kom je binnen, krijg je een bril, ga je buiten, geef je die terug af. Resultaat is, seffers gaan hier meer mensen in de cirkel staan dan erbuiten. En iedereen gaat zo genieten van, wauw. Plus het leuke is, er is vuurwerk achter die gebouwen hier. En als je hier staat en je hebt die bril en dan gaat vuurwerk af, dan zie je vuurwerk gewoon in hartjes, alle kleuren van het vuurwerk, maar echt met magisch effect. Dus kom zeker seffers even kijken. Dus voor de volgende keer kan ik eigenlijk beter zeggen van, nou, met Moederdag, Valentijnsdag, is het een heel leuk concept. Goh, dan doe je alle vrouwen binnen. Lichtkoningin van Beek, vertel, wat vind je ervan nu toe? Ik vind het handy chic. Ik vind het er heel mooi uit zien, lekker velu. En ik vind de outfits van iedereen vind ik helemaal fantastisch. Je zit er vanmiddag denk ik aan, nummer gaan ook eens even een rondje gelopen op de markt. Wat worden de indrukken daarvan? Ja, heel anders.
Dan is er meteen een historische indruk, riezen daarvan. En dat is, ja, dat zien ze niet iedere dag.